In deze demo laat ik je zien hoe je met ASM eindelijk afscheid kunt nemen van de papieren op de fabrieksvloer. Integrated Smart Manufacturing is een geïntegreerde end-to-end shopfloor oplossing gebaseerd op SAP MII en realiseert een directe connectie tussen machines op de fabrieksvloer en jouw operationele SAP ERP systeem, dus zowel SAP ECC als SAP S/4HANA. Bij Quinzo hebben wij veel ervaring binnen de maakindustrie en bij het merendeel van onze klanten zien we dezelfde processen. En daarom hebben we al deze ervaring samengebracht in één oplossing, genaamd ASM. Met deze oplossing haal je dus eigenlijk een accelerator in huis en dekken we 80% van de processen af die we bij elke klant zien. Het voordeel daarvan is dat we binnen no time de oplossing neer kunnen zetten en ons al snel kunnen focussen op klantspecifieke processen. Nou, waarom wil je als fabrikant naar een papierloze fabrieksvloer? Er zijn natuurlijk een aantal redenen. 1. Je hoeft niks meer uit te printen en fysiek naar je operator te brengen. Of de operator hoeft het niet meer op te halen. Daarnaast, als je papierloos werkt en dus al je info in je scherm hebt, dan is dat ook de data die rechtstreeks uit SAP komt. Alle invoer die wordt gedaan door een operator is ook allemaal digitaal. Je hebt dus nagenoeg geen kans meer op fouten. Daarnaast leg je de verantwoordelijkheid van de operator ook niet meer neer, bij de operator niet meer neer, dat hij zijn papieren terug moet brengen naar de afdeling planning. Papieren kunnen kwijtraken, papieren moeten van de ene naar de afdeling gesleept worden en je hebt daarbij zo ontzettend veel kans op fouten en die heb je met het digitale systeem niet meer. En daarnaast, als laatste, is het natuurlijk supergoed voor het milieu. Je hoeft niks meer te printen, geen bomen die gekapt hoeven te worden. Nou, hoe kun je dan afscheid gaan nemen van je papieren op de werkvloer? Dat laat ik zien door middel van twee gevallen. Eén is natuurlijk, wat zie je vaak als uitgeprinte A4 naast de operator liggen? Dat is de order. Met ASM zorgen we ervoor dat een order, een productieorder, die is vrijgegeven in SAP, automatisch tevoorschijn komt in ASM. En echt binnen enkele seconden door een operator uitgevoerd kan worden. De order hoeft dus niet meer uitgeprint te worden en alle informatie die een operator nodig heeft, staat op het scherm. Daarnaast, wat je ook vaak ziet, zijn de uitgeprinte PDF's van werkinstructies, van safety data sheets, de zogenaamde SDS sheets. En die kun je ook allemaal digitaal ter beschikking stellen aan je operator. Je hoeft niks meer uit te printen, alles zit in de monitor van de operator. Nou, ik zal even beginnen bij de order in SAP. Daarvoor maken we even een uitstapje naar SAP. Ik heb al wat zaken vastgelegd voor deze order. Ik ga 150 stuks maken en die ga ik plannen voor vandaag. Ik geef de order vrij en ik sla hem op. En wat ik nu ga doen, ik ga als voorman zijnde, of als supply chain manager, of als plant manager, ligt eraan welke rol degene heeft die in jouw fabriek de orders moet gaan toewijzen, ga ik die order toewijzen aan de machine. We hebben in ASM, in dit scenario, hebben wij 3 machines voor de 3 operaties die we hebben. We beginnen even op MII 01. Hier is de order. Die heeft status nieuw, dus die ga ik toewijzen aan een machine. Nou, laat ik hem eens toewijzen aan machine B. Deze is nu toegewezen aan machine B. Hij heeft nog wel de status nieuw. Dus wat we even gaan doen, op machine B gaan we nog wel even plannen, want hij is nog niet gepland. Ik start plannen, ik schedule heel de boel en ik klik op opslaan. Er hoeft dus geen order geprint te worden. De werkvoorbereider of de voorman in ASM is in staat om die order zonder hem te printen bij de operator te krijgen. Als ik nu als operator zijnde op deze machine inlog, Mix 001B, daar is hij. Ik even refreshen en dan zul je zien, ik moet natuurlijk wel naar Mix, Jurgen, dan zul je zien dat 1968 is gepland voor deze machine en kan ik hier dus nu mee aan de slag. 3 minuten geleden hebben we die order aangemaakt en nu staat hij al bij de machine.
Orde 1968, die we dus net gepland hebben, daar ga ik nu mee starten. 1968. Ik ga de orde starten. Ik begin met het instellen. En normaal gesproken zou ik nu als operator zijnde op zoek gaan naar mijn werkinstructies. Die liggen meestal uitgeprint bij mijn machines, maar op basis van het materiaal en de koppeling met het document management system van jouw fabriek. Dat kan een SAP zijn, dat kan een extern systeem zijn, dat kan ook gewoon een shared folder zijn waar we vanuit ISM bij kunnen. Op basis van het materiaal en de machine krijg ik nu bij de knopdocumenten te zien wat mijn werkinstructie is en wat mijn safety datasheet is. En deze zaken liggen dus op basis van wat conventies, bijvoorbeeld materiaal en machine, liggen deze vast en kunnen opgeroepen worden vanuit het order dashboard, dus vanuit het operator dashboard. Dus ik hoef hier ook geen uitgeprinte zaken meer naast mijn machine te leggen. Alles heb ik in één monitor. Dus wat ik jullie in deze demo heb laten zien is een order, een productieorder of een procesorder die is aangelegd in SAP, wordt meteen richting ISM gestuurd. In ISM komt die order terecht. Die kan worden gepland door de voorman of voor degene die de rol daarvoor heeft. En daarnaast kunnen we op basis van materiaal of operatie of machine ook de documenten digitaal beschikbaar stellen voor de operator. Dus geen uitgeprinte zaken meer en alles in je scherm. Ik wil jullie bedanken voor jullie tijd. En mocht jullie nog vragen hebben, dan kun je altijd direct contact met me opnemen.